Met dank aan mijn goede vriend Orakel. Het eerste op mijn lijstje met een beetje van. Ik was bij mijn oma met enkele vriendinnen op de zolder aan het spelen. Tot plots ik iets heel magisch zag. Het was een gouden bal. Meisjes, komen jullie? Ja, we komen jullie. Zij gaan allemaal grijs en grauw worden. En het enige wat je daaraan kan doen, is om de magische gouden ketel te vinden. En alle ingrediënten, de bloem, de glitter en de sterren. En uiteindelijk komen ze beginnen om hun toverspreuk te houden. Kijk, hier staat een spreuk. Schudden voor pad. Dat is handig. Oh nee, ik ben echt een furry. Ja, ben ik een vijf van. Maar het zoek kunnen een tolle spreuk. Ja, echt het belangrijkste in jullie leven. Meisjes, ruiken jij je leven? Het is tijd voor jullie. Zoute handen, zware koers niet te onderschatten. Mentaal, maar ook fysiek heel zwaar. Naast mij hebben we natuurlijk topfavoriet. Ik ben Hendrik, ik ben natuurlijk het beste hier. Ik ga natuurlijk winnen, dus ja, ik wens anderen veel succes, maar ja, ze hebben toch wel verloren. Dus, ja, oké, okay, ja, okay, er is nog goed komen. Ik zie dat ze plaats voor de start. Ik kreeg een demarage van 13 gaat eruit. Geen probleem. Daan ontwijkt juist de achteruitwijkspiegel van de vrachtwagenchauffeur. Wat gebeurt er met dat? Met dat? Wat gebeurt er hier? Zet er naartoe.
Daantje goud vindt? Ja. Maar is er iets? Nee, nee, het gaat wel. Maar je mag dat tegen mij zeggen en je moet het meisje niet uitleggen. Ja, oké. Ik ben een beetje bang voor lange woorden. Ah, ja. Ja, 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 ja